je maar op. Niet een boot, net een overkant. Even een bakje leute binnenhand. Wat is dat nu? Dat duurt je meer. Het is gezellig op het veer. Maar tegenwoordig willen ze als een meer. Wejovee, Wejovee. Bovenin naar de play. We min hem op, we min hem op. En van de zak bluf je maar op. Bluf er maar op. Deze weet het, hè? Rammen! Bluf je maar op. Pensioenig wordt er vaak gezegd. Maar nu hebben ze een prachtig plan bereid. Er is al heel wat opgebouwd en in de belastingpotten roet. Ze doen maar op en noemen het gelijk. Wejovee, Wejovee, bovenin maar de play. We min hem op, en van de zak bluf je maar op.